ja, het kan niet altijd Toverland zijn, hè? Want mensen willen ook wat anders zien. Ja, mensen denken ook, jullie gaan voor de 25 uur, voor de afterparty, misschien de afterparty. Ja, nu gaan we 25 uur Bobbejaanland doen. Ja, dat is helaas niet. Nee. Maar anders had je het vast wel gedaan. Ja. 25 uur in de Fury, zou je dat overleven? Nee, of 50 uur lang niet, nee. Maar, maar wel een paar wel keer. 25 keer. Ja, dat dan weer wel. En we hebben toestemming hè, voor te filmen on-ride. Ja. Dus ook een beetje afhankelijk van, er vloog een beest in mijn gezicht, van de wachttijden. Ja. Ja, wat we gaan doen. Maar wij hebben bij ons abonnement hebben wij ook verschillende Speedy Pass aantallen. Hè? Ja. Volgens mij had jij er 6 en ik 3. Ja. Dat jij een duurder abonnement hebt voor parkeren. Ja. Dus ja, wat dat betreft zou je daar ook eventueel gebruik van kunnen maken als het echt druk is. Ja. Maar ja, Bobbejaanland is eigenlijk altijd Fury als eerst, toch? Fury, ja, dat is, maar ja goed. Heel veel mensen gaan nu gelijk naar Fury, even kijken wat de wachttijd is, maar... Nou ja, we lopen er gewoon in, we hebben toch de hele dag. Ja, zeker. We zijn lekker op tijd, dus ja. lekker richting de Fury. Ja. We gaan wel even kijken wat daar staat. Achteruit, hè? Dus meteen. Daisy, ga je niet mee? Maar echt niet. Ah ja, boosterbike en deze is niet zoveel verschil, ja. Nee, tuurlijk niet. Ja, het wordt wel gelanceerd. Ja, ja. Nee. Dus ja, hè? Nee? Oké, dan ga ik alleen. Ja, mensen, achteruit. Oh, we gaan vooruit. Saai. Dat zijn hele saaie mensen. Die gaan allemaal vooruit. En blijf goed rechtop zitten met je hoofd tegen. Ja mensen, ik snap een hele saaie mensen. Die willen allemaal vooruit. Dus ik ga nog een keer. Ik moet achteruit. Ik moet gewoon achteruit. Ja, nog een keer achteruit mensen. Niet saai zijn vandaag. Achteruit. Kom op mensen, achteruit. Achteruit, naar links draaien. Yes! Haha, hoppa. Dit zijn geen saaie mensen. Yes, daar gaan we jongens. Yo, daar gaan we mensen. Yo! I love this! Yo! Yo!
Ja, achteruit. Ja. Achteruit, dat was zo vet hè. Kunnen we nu naar huis? Je ziet niet waar je heen gaat en die G-krachten die vrijkomen. Ja. Er is één zo'n bord, denk je die achteruit hier. Ja, die is achteruit zo heftig op je rug en... Nee, dat iemand uit adem. Ja. Maar ik zei al, kunnen we nou naar huis? Nee. Je hebt hem vooruit en achteruit gedaan. Ja, zeker. Ja, en zeker achter elkaar, hè, want het was niet druk net dus. Nee, ja, ik denk later op de dag misschien wel wat drukker, daarom dat we deze altijd als eerste doen. Ja. Maar de eerste keer ging je wel naar rechts en dan kun je stemmen of je voor of achteruit wilde. Maar ja, er zaten misschien wat broekenpoepers in die alleen vooruit wilden. Ja. Nou ja, goed, ik snap het wel als je niet Ja, achteruit precies de eerste wil. keer. Maar goed, ik wil de eerste keer meteen actie. Ja, nou ja. Nou, we kunnen 2 keer kunnen doen hè. Ja. Er zou ook nu een evenement gaande zijn met dinosaurussen of zo, dat er van die beelden zijn. Ja, een of andere K-pop ook iets. nog. Ja. Kunnen wij iedereen? Ja. Dus, En ja, alles ter ere van het 65-jarige bestaan hè, van Bobby Aanland. Ja. Dus ja, zoals je bij de ingang zag, werd daar ook al een feestje gehouden. Ja, Dus, dat was heel leuk, gezellig. Meteen bij de inkomst. ja. En ja, even kijken wat er nog meer te doen is aan evenementen. De sfeer zit er al lekker in. Ja, dat sowieso. Nee, This is Sparta! Ja, lekker. Ja, dat werkt niet, hè? Ah, met sokken! Ah, dan valt er even bij. Droog alweer op. Hou er zin in, mannen! High five! High five! Yo. Yes, daar gaan we! Hoppa! Vet hè? You barrel! Even de shout-out. Wat is jouw naam? Zitten, goed gedaan joh. Billy. Shout-out, eerste keer over de kop. Ja, ze was bang hè. Ik zag Dat is wel spannend. Maar je hebt het wel gedaan hè, goed Ja. zo. High five. Mag het tof zijn en we gaan je wat geven. Dus, ja. Kijk eens, ons eigen pretpakketje. Er zitten punten in, snoepjes, ticketjes. Zeg maar. Alsjeblieft. Veel plezier. Ja, jullie ook plezier. hè. Hoi hoi. Nou, dat was leuk hè. Ja, heel leuk. Leuke mensen ontmoet. Ja, Ik zag je al flinke gesprekken voeren in de wachtrij. ja. Ik zag dat meisje, was een beetje zo spannend zo, weet je Ja. wel. En, dus ik kwam met hem aan de praat. En toen zei hij van, dit is de eerste keer dat ze hierin gaat. Ook de eerste keer over de kop. Dus, Super vet, ja, ja, leuk. ja. Ja, want ik zei al net ook tegen hun, en ik zag ze al komen, die oogjes. Ik kom mezelf gewoon in aanzien met die oogjes. Ja. Maar super cool dat ze het gedaan hebben. Ja, echt superleuk. Vet. Ja. Ja, en je zat ook met leuke mensen zelf in het karretje, toch? Ja. Nederlanders. Ja, Nederlanders inderdaad. Ja. Ja.
Dus, Ze vroeg gelijk, ja, we zitten naast de beroemde YouTuber. Ik zei, nou... ja, dat duurt nog wel even. Nee, maar ja. We hebben nog geen nullen achter ons abonnees, hè? Ja, dus, wel toen we 350 hadden. Nee, maar ja, leuk baantje om naar te kijken. Ook wel een oud baantje. Ja, ik wist alleen wel een beetje de snelheid bij deze, maar ja, het is gewoon een lekker oud ding. je moet er gewoon van houden, want het is gewoon nostalgie voor dit park. En, ja, precies. Dit is voor mij Bobbejaanland. Ja. Ik kom hier al sinds dat ik, klein ben ik nog steeds, maar nog kleiner was. Ja. Het vetste vind ik gewoon alles recht omhoog en kaarsrecht, of eigenlijk iets nog naar achteren, naar beneden. Dat is gewoon de grootste kick eigenlijk. Die looping. Ja, ook wel. Stelt er Ja, niet veel voor, zo wat minder, ik ben wat anders gewend natuurlijk, maar dat stijl omhoog, dat is wel even iets aparts. Als je net achteruit uit de Fury komt, dan is dit niks, hè, eigenlijk. Ja. Oké, nou we gaan even een chill momentje pakken. Ik wil nog zeggen, het meisje was pas 7 jaar. Oh echt? Ja. Wauw, Dus, knap hoor. Ja. Ik heb geen pet op, maar ik doe mijn petje af voor je. Ik doe me wel even af voor je. Ja, super trots op jou. Goed gedaan, meid. Ja, zeker. Nou, wij gaan even een rustmomentje pakken, want het is een bloedhete dag vandaag. Drinken. Smeren bij leven, drinken, maar ook wel lekker rustig aan doen. Even een splash opzoeken. Doen we eigenlijk te weinig, hè? Ja. Die rustpuntjes pakken. Ja. Dus lekker even chillen. Ja. Of nee, toch niet? Hey. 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 Zouden toch geen chillen? Ja, even Revolution. Het is al 5 minuten. Nou, het is ook de langste achtbaan van Europa. Hè? Ja. Maar we moesten even naar het toilet. En dit doet ons niet na. Ja. Nee meneer, dat mag niet. Nee, maar er is echt zo'n hele lange crisscrosslijn. En als daar niemand staat, dan kun je inderdaad wel eventjes zo de rij skippen. Je moet eigenlijk gewoon kunnen zorgen dat ze daar een ketting hangen, weet je wel. Inderdaad. Ja. Maar in ieder geval, we waren aan het vertellen dat we even naar het toilet moesten. En we gingen dan in de hal bij de Revolution, voor de mensen die dat kennen, dat is binnen. En nadat we naar het toilet waren geweest, zagen we dus dat er maar een wachttijd stond van 5 minuten. Ja, en gezien het toch best wel druk was al op de parkeerplaats, hadden we zoiets van die gaan we gelijk even pakken. Ja. Dus volgens mij de enige achtbaan die ik hier doe, hè. Volgens mij wel, ja. Bobbejaanland, misschien de okidoki. Daarna heb je nog eentje. Hè? Wat dan? Ja, je hebt daar twee kinderachtbanen. Oh ja, die locomotief ook. Ja, volgens mij wel. Ja, geen idee of we die gaan doen vandaag. Dat is ook niet het plan. Maar gewoon lekker. We zien wel wat op ons pad komt. Maar nu gaan we Revolution doen. Ja. En dan gaan we echt eten hoor. Ik heb ja, ik ook. Met het drinken ook. Nou, jongens, als ik het niet overleef, ik hou van jullie. Revolution staat met nummertje 7, hè? Dat is een beetje vooraan, hè? Lucky number 7. Ja. Ja, dat is goed, toch kan ik het ook. Heb je hem goed vast? Er zit al zoveel speling in, hè? Ja, maar het is ook helemaal niet nodig. Jawel. Je zou hier gewoon in kunnen zitten zonder beugels. Nee. Wel. Nee. Ga je me vasthouden? Jou vasthouden? Ja? Nee, waarom? Dat doe je nooit, je doet het nooit. Het is gewoon een rondrijd. Het is gewoon meer eigenlijk een dark ride. Je hebt het warm. Ja, heb ik ook. Dacht jij, 2 keer Fury. Dan moet ik tegen jou aankomen zitten. Dat heet adrenaline. Heb ik niet. Nee, hè? Nee, je hoort vaak achtbanen doen. Maar het staat maar goed zitten, hè? Ja, dat is een kreetje. Ik kan nog hier vasthouden. Daar gaan we! Is dat de eerste keer dat ik tegen jou zei, gaan we naar beneden veel harder? Oeh, donker. Hallo? Waar zijn jullie? Ik zie jullie! Ik weet nooit hoe ik moet zitten dan, hè? Ja, goed zitten. Ik kan ook hier vasthouden.
schoon te maken van het water, hè? Dat het korter is. Ja, dat zat er zo in. Wat leuk. Ja, Ja. dat was hem weer. Ja. Tot de volgende keer. Lekker rondje samen in de Revolution geweest, hè? Altijd leuk, hè? Ja. Ik vind het altijd iets te donker. Ze kunnen iets meer doen met thematisering. Ja, ik zag alleen mezelf als ik helemaal zo in die camera kwam. Maar ja, Ja. daarna even lekker een broodje gegeten hier in de schaduw. Ja. Even in de shop gesnuffeld. Ja, nieuwe pins. Ja, alleen die waren hier nog niet verkrijgbaar. Nee, hoofdshop. Dus Ja. die moeten we in de hoofdshop. Ja, gaan we daar of, even kijken. of zoals zij zeggen, van voren. Van voren. Ja. Van voren. En jij wilde in de King Kong? Ja, we staan we in de King Kong. Waarom? Dat is toch leuk? Weet je hoe hoog die Daar is? zijn we nooit in geweest. Ja, maar daarom Kunnen we wel op juist. de credits zetten. Oh ja, dat klopt. Ja. Nou, dan, ik mag er niet in, sorry. Ja. Hou je mijn handje vast dan. T-Rex handjes. Staat er Gaan niet we op. weer. Nee. Hou je me vast dan? Ja, ja, zeker. Hou mijn handje vast dan. We gaan naar de King Kong. Ja. Meanwhile. Hey oh, bam bam hey oh. Niet weer, hè, dat maakt het uit. Oh, ja. Oh, ik dacht dat ging automatisch. Trekken. Je moet trekken. Oh nee, daar gaan we. Oh, ik ga zo weg, ga ik niet. Ik ga niet goed. Ik zoek een beetje. Kijk, daar is die. Wat? Die viel door de zon. Dat is niet. Kijk hier, komt die. Oh, deze eraan we. Waar gaan we heen dan? Moet je opgegeten? Ja. Nou, Oh, dit blijft een storing. Ik lach me dood, hè. Als ze nu geëvacueerd moeten worden hieruit. lach je je dan nog? Ja. Gaat zo ook ergens in, dan moeten ze geëvacueerd worden. We hangen echt vast. Ja, we hangen behoorlijk schuin. Ja, kijk maar. Nou, dan knijp je hem wel, denk ik, hè. Nee, waarom? Ik zit er goed hier. Volgens mij gaan we... Ja, ik zie de brand wel komen met de ladders. De brandweer. Oh, ze hebben hem toch weer kunnen resetten. Jammer, helaas. Ik denk dat dat gewoon de clue van de attractie is. Ja, zeker, tuurlijk. Jammer, hè? Ja, helaas. Die kan ik. Hey, oh, bambo, hey, Hey. oh. Oh, zo. Ik wil je mond dicht doen. Ja, je steekt met je messen in mijn... Het moet er wel uit. Hebben wij een privébootje? Speciaal voor mij geregeld. Kan Is er jou- nog één iemand naar de reenkant van de boot, alsjeblieft? Eén iemand naar de reenkant van de boot? Dit is meer met jouw muziek, hè? Nou. Hey, hey! Ho, ho! Padam, padam. Padadadadam, papap. Dat is deze toch met die korrel, toch?
hoe moet dat ook weer? Ik zeg korkel, maar het is Draaikollen. draaikollen. Zo, whiplash. Ja, je moet hier wel tegenhouden. Ja. Ja, nou kom. Parap, papap, papap. Papap, papap, papap. Het is te laat. Ja. Ik wil jou filmen als jij een splash krijgt dadelijk. Wordt het tijd dat ik ga filmen? Nee, Jou ga filmen? ik zit altijd aan de goede kant. Altijd. Altijd. Ja, maar je hebt het ook. Nee hoor. Niks aan de hand. Jij krijgt een splash. Ga je ook weer die doen? Lekker die. Nee, ik ben niet zo fan van die Mickey Mouse, hoe noemen die dingen ook weer? Mousappen. Ja, Ook ben je wel op mij filmen. dat wel ja. Was je vastgevallen? Oh ja hoor, ik ben de shark denk ik. Ik denk dat dat wel niet. Ja, we zijn niet zwaar dus we moeten toch Joyce, Jordi, Marco en Tineke meenemen. Kijk maar, Wil je zeggen dat die zwaar zijn? waar zijn jullie dan? Ja? Kijk, die hadden daar moeten zitten, hier had er eentje kunnen zitten, hadden we veel zwaarder geweest. Wil je zeggen dat hun zwaar zijn dan? Nee, maar dan is het boot zwaarder. Kijk, die blijft Hier, voor. heb je een schokje. Ja. Ik kun je niet doordraaien. Ja. 180 graden draaien. Ja, ja. Padam. Hij is niet zo nat vind ik hè. Wacht maar jongen. Wacht maar. Jouw geweren worden Ja, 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 gaat achteraan, ja! Ja! echt mijn tas gaan vasthouden. Jeetje! Ik heb het echt gejinxed. Jouw geweren worden gehoord. Jeetje! Het is wel lekker, maar die gaat niet. Er wordt gewoon een hele boot ingegooid. Ik was even vergeten hoe die ging. Oh, kijk, die sproei staat ook aan. Oh, ja, ja, ja. Ah, ja! Waarom ik? Hey! Weer jij. Ja, die gaat naar jou toe. Oh. Ja, hier, volle treffer. Oh. Waarom moeten ze mij hebben? Jeetje. Kijk. Ah, weer. Hou eens op, joh. Hier staat niemand. Ja, die staan wel heel lang uit. Nee, dat zijn toch die dingen wat je kunt bedienen? Ja, maar die doen het heel lang niet volgens mij. Nou. Nou, was je niet nat? Kijk je tas ook. Hè? Toch wel een beetje nat geworden, ja. Alleen hier. Wat zeg je? Ja, daar een druppeltje. Mijn tas vlog hier bijna uit. Zeg je? Oh ja, dat is niet handig mee. Oh, jammer. Nou, was weer gezellig. Van de Grande El Rio krijg je zin in ijsje. Ja, die bollen nat was toch wel. Oh, ja, jij hebt het gewoon gejinxed. Ja, eigenlijk krijg ik bij die draaikolk. Nee, jij zei het is niet zo nat hè? Ja, normaal zit ik aan de goede kant. Ja, dus je had het gewoon niet moeten zeggen. Al die stralen kreeg ik op me. Ja. Jij kreeg maar niks. Nee, dat is omdat jij gezegd hebt dat hij niet zo nat was. Kan niet. Je werd gewoon gestraft. Gewoon gelijk. Bam, water hier. Gestraft nog wel. Ja, keihard. Platsch. 25 likes? Nee. Wat dan? We zitten op 24 likes hè? Op dit moment voor het opnemen. nee, maar dat is omdat men trots op ons was dat wij... Nee, nou dan ga je eromheen Nee, praten. die gaat niet langer worden. Knip hem zelf wel af. Nee, Nee, ik vind hem ook zo mooi zo. Maar yeah, ik heb gewonnen. het gaat erom dat ik wel moet winnen. Waarvan? Met de 25 likes. I don't give a piep. Ben je team Maar- Ronald nee, of je ben je moet- team Daisy? Je moet piepen, want ik zei wat niet mocht. Wat zeg je? Je moet piepen, want ik zei wat niet mocht. Wat dan weer? I don't give a piep, dat zei ik, maar dat woord zei ik, dus Oh. je mag weer piepen. Jeetje, moet weer allemaal edit. Ik zet je weer in ben het ik werk. langer bezig. Maar mocht ik naar mijn ijsje gaan eten, of hoe zit het? Ja. Ik heb al 3 keer gezegd dat we een ijsje gekocht hadden, maar ja, jij blijft maar moelen. Moelen werken. Team Ronald of team Daisy? Team Solero ijsje.
leuk hè, die Nickelodeon-parade. SpongeBob, Patrick, En? Paw Patrol. Ja, was niet heel lang, maar wel leuk. Ik denk dat dat ook de enige characters zijn. Ja, ik denk licentie denk ik hè. Maar ja, toch leuk dat ze het doen. Ja, zeker. Het is voor de kids ook leuk hè. Dus, Ja, absoluut. ja. Het zal warm zijn ook in die pakken, denk ik. Ja. Hè? Ik moet zeggen dat ik het ook warmer vind dan toen die 25 uur in Toverland. Maar we drinken ook te weinig. Ja, maar ik weet niet, het is heel weinig wind. Ja, we zijn het zuidelijker nog, hè. We zijn al, het is het buitenland eigenlijk, hè. Dus het wordt warmer. Ja. Hoe zuider je gaat, hoe warmer het wordt. Dat is wel zo. Ja. Maar ja, flauwekul natuurlijk. Ja. Maar we lopen even rond. Geen idee wat we gaan doen, maar gewoon we zien wel wat er sfeerproeven. komt. Ja. Ja, daarom lekker chill dagje, Ja. dus we zien het wel. Past dit? Oh, niet dicht, hè. Wat zeg jij? Wat een ruimte. Oeh, wat een ruimte. Je hebt dadelijk airtime weer. Zeg je u tegen. Dat kun je ook. Dat gaat niet, dat is een kinderrij. Hoeft helemaal niet. Okidoki. Ik vind het ook spannend. Je moet wel een lift helemaal omhoog, hè? Oh, je moet. Tikken, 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 tikken. Daar heb ik het niet. Wat zeg je? Daar heb ik het niet op. Ach, dat is maar een paar meter. Als je dit gaat, heb je ook terug. Mag Kees. Ja, makkie. Niet gek. Ja, zeker. Niet gek. Koekenbakker. Ik vind het alleen altijd vervelend. Ik gooi met mijn voeten er tegenaan. Ja, ik kan er niks aan doen. Ze hadden hier wat vaker een schop onder de kom moeten tegenvoeren. Ja, ik ben echt te klein, hè. Echt te klein voor alles. Geniet van het uitzicht, schat. Mooi, hè. Kijk eens aan. Maar ja, gaat al heel snel naar beneden, dus er valt weinig te genieten. Ach, heel snel naar beneden. Uit. Wat ben je? Mijn schoen! Mijn schoen zat vast! Oké. Kun je nou je schoen kwijt zijn? Ja, die zat vast daaronder! Heb je meer? Jawel! En zo! Yay! Wat een airtime! Airtime, waar dat dan? Airtime! Oh nee. Oh, jezus! Ja. Heb je je schoen weer? Die hing vast daar achter die schroef. En ik wou mijn voet zo kijk eens zo. Nou, dat was okidoki. Die schoenen kwijt. Ik heb ze nog hoor. Schoenen. Kijk, ik heb ze nog. Alles wat je kan meemaken in de achtbaan verlies jij je schoen. Ja, en dan bleef achter zijn schroef hangen. En aangezien dit die slip-ons zijn van de Skechers, dan trek je die zo uit natuurlijk. Ja. Dus ja, het enige wat je hoorde in die video is mijn schoen. Ach ja, was wel leuk hè? Ja, zeker. Okidoki. Okidoki. Ja. Leuke naam ook. Ja. Oh, Hier was iets nieuws, hè? Oh ja, die zwanen. Die zwanen. Jij wou in de Terra Magna toch? Ga je mee? Ja, zou moeten denk ik. Weet je wel, dat je kletsen naar het eruit Ja, komt, dat hè? komt heel nat uit, ja. Oké, ja, nee, dat is dat toch goed weer hoor. Ja, dat wel. En we kunnen niet, geen vlog meer maken waar we niet nat uitkomen, want dat heeft Jordi voor ons... Ja, wat was hij? De dat was gewoon Splashman, echt- toch? Ja? De Splashman. Ja, de Splashman, ja. Dus, Dus nou hij heeft ja, de level echt hoog gelegd voor ons. het spijt me zeer, maar in de winter ga ik dat niet doen hoor. Nee. Dan kan de Splashman toch mijn boeken op. Maar goed, even kijken hoe nat we eruit gaan komen, maar ik denk behoorlijk nat. Ik denk het ook. En 3 keer raden wie weer voorin mag zitten natuurlijk. Jij, hè, want dat ik kan dacht over je al, heen ja. kijken. Ik ga bukken, ik zeg het je wel. Ik kom alles over jou heen en dan komt het bij mij op mijn rug. Ja. Ja. Dat is wel lekker, hè? Ja, het hangt alleen te hoog voor mij. Ja, maar het valt ook dan weer naar beneden, hè? Maar dat doen ze wel echt goed, die verneveling. Ja, en dat in de attractie waar je hem nat uitkomt. Ja.
rechtop zitten voor de film. Ja, ik niet. Jij krijgt die hele special. Ja, ja. Lekker die wind. Ja. Lekker hoor. Dat was een tweede erop. Ik dacht dat er maar 2 waren. Dat is hè? Ik dacht dat er maar 2 waren. Oh jee. Uh-oh. Ja, die gaan uit. Oh ja, die schijnt best wel een druppelen nog. Ah. Yo. Ja. Ben je nat? Lekker hoor. Ben je nat? Een beetje, ja. Valt ik wel mee, hè? Ik had meer verwacht. Maar ook weer we zaten met z'n tweeën in de boot, dus heb je niet zoveel gewicht. Dus Nee, dan dat schep is je ook waar, niet zoveel ja. water. Klopt ja. Ja. Maar toch, Maar toch, ik zat voorin, ik kreeg wel, wij zaten ook achter in de boot. Ik denk als we voorin in de boot denk ik ook wel, ja. Want mijn hele rok is wel zeiknat. Ja, Dus ja. als we voorin zaten, ja, waren dan we schep je weer het water natter omhoog. Hè? geworden. Ja. Ja. Dat was wel leuk toch? Ja, dat is afkoelen. Ja, hè. lekker. Was wel nodig ook, want in de wachtrij was het echt goed benauwd. Ja, die verneveling en dan ga je echt die benauwde wachtrij in. Ja, inderdaad. dat doen ze echt goed, hè, die verneveling. Ja. Dus meerdere punten heb ik daar gezien. Zag dus, het wel, ja. ja. Maar ik snap niet waarom ik deze niet gedurfd heb voorheen. Nee, ja, ik snap meerdere dingen niet. Ja, goed, dat... Ja. Ik bedoel, jij hebt nu helemaal geen angst meer als Ja, je ja. de achtbaan in moet. Dus, Ja. nou ja, even, wat gaan we nu doen? Even chillen denk Ja, ik weer. hè? chillen. Lekker genieten. Ja. Zouden de kijkers kunnen raden wat wij te eten hebben? Ik denk het wel. Als ze ons kennen. Laat maar zien dan. Ja, waar gaan we dan? Hè? Ja. Gaat er wel in. Belgische patatekes. Echt, En een mooie beker, hè? ja, Voor de dat is wel leuk, verzameling. ja. Ja. Ja, het zijn dikke frietjes inderdaad. Dus Ja. even wachten met eten denk ik. En zure mayonaise, hè? Die, Oh ja, daar heb ik niet bij nagedacht. Ja, we gaan lekker smullen. ja, smakelijk. Smakelijk. 20 minutes later. Welkom bij de show K-pop The Battle. Een spectaculaire battle waarin 2 teams het tegen elkaar opnemen en waarin u als kijker beslist wie de allerbeste is.
pater Charlie momenteel niet meer beschikbaar is. Was leuk, hè? Ja. Ja? Ja, ik vind sowieso de shows in Bobbejaanland vind ik echt hoogwaardige kwaliteit. Ja, het verbaast me inderdaad Ja. ook. Ik had er niet zoveel van verwacht eigenlijk. Nee, ik ook niet. Zoiets van K-pop en maar ik vond het toch bijzonder leuk opgezet Ja, wel. ja, ze hebben echt een show van gemaakt en Ja. echt een verhaallijn. Ze doen ook echt alsof het tv-opnames zijn. Ja, Dat ja, vond ik wel leuk ja, gedaan, ja. ja. Dus, maar ja, het deed mij heel erg denken aan Take That. Ja, sommige stukjes wel, ja. Want ja, ik ben echt een enorme fan van Take That. Hè. Ja. Dat zou je misschien niet zeggen als metalhead, maar ja, goed, ook dat soort uitwegen heb je. Hè. Guilty pleasure, hè? Ja, een beetje te danken aan jouw moeder. Ja. En ja, dat deed me er wel echt aan denken, aan die tour wat wij gezien hebben met mijn moeder. Ook met die kleurtjes ja, en zo. ja. Nee, het was niet de Circus, Nee. het was Three. Oké. Ja. Three tour. Ja. Dus dat deed me daar wel echt aan denken, vond ik wel leuk. Ja. Ik moest wel lachen, want die man in dat blauw, die was ook de mindere danser, maar die zong heel mooi. Ja, ja. En dat is bij Take That ook. Daar heb je Ja. Gary Barlow, die kan ook minder goed dansen, maar die zingt wel Zingt heel wel mooi. beter, ja. Dus daar moest ik echt aan denken Ja. toen ik dit Ja. zag. Ja. Ja, en bij binnenkomst een leuke medewerker gesproken, Ja, hè? ik heb aangesproken voor mijn t-shirt. Of dat Ja. deze was van vorig jaar of van dit jaar. Dynamo Metal Fest, hè? Ik zeg, oh ja, ik heb mijn shirt aan. Ja, inderdaad. Je hebt een shirt, ja, logisch heb je een shirt aan. Ja, ik wist niet wat ik aan had getrokken. Ja, inderdaad. Ik zeg, ja, ik zie iets van vorig jaar deze, maar dit was ook heavy metalhead. En, Ja, ze was ook helemaal into ja. the metal, dus Ja. ja, misschien dat we haar nog een keer tegenkomen. ja, wie weet. Dus Ja. ja, mocht je dit zien en mocht je ons tegenkomen, spreek ons zeker aan. Ja, Dat zeker. vinden we hartstikke leuk. Geldt ook voor iedereen, hè? Ik bedoel, Absoluut, ja, Ja. zeker niet alleen voor haar, hè, voor Ja. iedereen. Maar we hebben echt wel leuke mensen gesproken. ja, vandaag ook wel, krijg je veel hoor. aanspraak inderdaad. Ja, Ja. dus ja, kom zeker naar ons toe als je ons ziet. Ja. Wil je nou een rondje in de Fury doen? Ja, eventjes kijken. Kijk wat de wacht Ja. is, hè. Maar Ja. ja, we lopen gewoon lekker die kant op, dan zien we wel. Ik wil ook even wat shots maken nog, hè. Dus, Ook ja, dus we moeten sowieso die kant op. ja. Gaan we weer nat worden? Nee, Ja, denk het wel. denk het niet. Deze is natter. Echt? Ja. Heb ik niet verteld van tevoren. Nou, jij zit al voorin. Ja, wie gaat bukken? Ja, die komt niet zo weg. Nee, deze is niet zo nat, denk ik. Tenminste, ik heb geen natte mensen eruit zien komen, jij? Ik denk dat Terra Gewoon- Magma natter is. Ja, maar gewoon lekker een splashje. Ja, ter ere van 65 jaar Bobbejaanland. 5. Wou je wat anders zeggen? Ja, van Jordi. Oh, de Splashman, is die bij Splash- hier? Ja, ja, ja. Zie je hem niet? Waar is Blijft hij ons dan? achtervolgen, die Splashman. Waar is hij dan? Ja, die gaat allemaal met ons mee. Met de, Zit hij in je rugzak? ja. Ja. Net zoals bij Dora, dat hij in die rugzak zit. Ja, precies, ja. Een boekje voor. Nou, gaan we nog. Hoe zit dat? Ja, verbrandt hier. Ja, dat is wel... Zo die kant. Ja, het is echt warm, ja. Dan zie je die lijn van die pet niet meer, denk ik. zie ik dat niet. Nee, jij niet, nee, ik wel. Nou, daar gaan we. Wat? Schat, zei ik. Ik heb een droge mond, dan horen die S niet. Yeeha! Bobbejaanland. Avontuur, plezier van wat eeuwen duurt. En dan Komt de eerste drop al, hè? Ja. Wat zeg je? Ja, daar gaan we. Ja! Welke tas? Ja, hallo. Help jij de belangrijke taak, om mijn tas te bewaken, hè? Hij is wat. Kijk. Een tandje. Niet doen. Ik ga voor het achterin zitten, hè? Waarom doe je die in Toverland niet dan? Die is hoger. Ach, ben je ook sneller beneden? Ja, maar dat is waar. Misschien ooit. Als we
Splashman ook meegaan. Splashman die moet mee, ja. En Shirley, hè? Ja, dat hebben we beloofd, hè? Zeker weten. Gaan we voor de tweede erop. Het lijkt wel een 18-plus speeltje dit. Moet eens even nadenken. Uit welk jaartal kan deze? 1980. 1980. 80. Hoe oud is hij dan? Ja, mijn leeftijd. Dat is makkelijk onthouden, hè? Ja, ja. 46 jaar. Dat is niet ook, hè? Ja. Handjes omhoog! Ja, daar gaan we! Ik zie niks meer. Maar dat was wel een goeie dat jij naar mij kwam. Dan kon ik tegen die Ja, dat dacht ik al, ja. Kijk wat ik allemaal voor je over heb, hè. Ja, lief, hè? En allemaal ook voor jullie, hè. Oh, soms is hij wel lief, hè? Soms is hij wel lief. Nou, was lekker, hè? Ik zie niks meer. De hele bril is al. Ja, dat was allemaal weer. Nou, was hem nog. Ja. Hebben we daar een kwartier voor gewacht? Ja, dat was geen kwartier. Nou, was wel leuk, toch? Ja, zeker. Oh. Nou, was leuk. Ja, zeker. Lekker dat worden, jongen. Lekker. Hoi, hoi. Ja, mensen zitten we weer. Ik hoop dat het achteruit gaat. Achteruit. Oh. Daar gaan we, mensen. Achteruit in de Fury. Oké, de eerste keer. Ja, daar gaan we. Ja. Achteruit in de Fury! Ja, love it! Yo! Oh, deze bocht, hè! Nice! Echt Fury. Het zit ook echt heel hard, hoor. Echt serieus. Ja, Ronald. I love it. I love it. Zeg niet dat ik jou niet ken, hè? Hoezo? Ik zei toch net van, wil je nog een keer in de Fury? Ja. Nee, ik moest shotjes pakken. Ja, als het echt een walk-on is, ja, dan Ja, moet je maar hem dat eigenlijk wist doen. ik, want ik had het al gezien op de app dat er 5 minuten stond. Ja, Dus ik wist al dat je erin ging. achteruit weer, hè. Ja, je bent echt gek Dat hoor. blijft echt een kikker. Ik ga er nog niet eens vooruit in, laat staan achteruit. Je weet niet waar je heen gaat, hè, dus Ja, maar dat is toch, boh. Heb je dan niet die motion sickness van... ja, zeker heb ik dat wel een beetje, maar Ja, ik, niet zo erg als in Pixar, dus die ga ik eigenlijk nooit meer doen. dat zei je vorige keer ook. Nee, maar ik bedoel, je hebt toch wel eens, hè, als je op een rotonde zit en je verwacht dan dat iemand afslaat, maar die rijdt toch nog door. Ja, dat ja. gevoel, zeg Ja. maar. Is dat een beetje dat heb je vergelijkbaar wel, dan? ja. Ja, dat lijkt me heel erg vreemd. Het is goed warm aan het worden. Ik vind dat het nu echt veel warmer Veel is dan warmer. straks. Hè? Ja. Ik heb echt het gevoel dat ik levend aan het verbranden ben. Maar goed, als Ach, jullie ja. dadelijk zo'n hoopje, ja wat is het, met zo'n rode pruik erop zien, dan ben ik... Zo'n aashoopje met een rode haartjes. Nou, we zien jullie straks weer. Dit was ons avontuur in Ja. het plezantste land van België. Bobbe, ja-land. Liefst blijf je ook zitten, hè. Ja, maar verder komen we niet. Het is gewoon marketingtechnisch, dus het zit heel goed in elkaar. Ja, Nou. dat moet Ja. ook wel, hè. Ja. Moeten vaker komen, dan blijft hij wel helemaal hangen, denk ik. Maar ja, nog een rondje door de shop gedaan. Ja. Ja, het blijft altijd leuk, hè, die winkeltjes. Ja, zeker. Kan ik wel even lekker leuzen. Ja.
Wat heb je gekocht? Allemaal pins, hè? Ja, pins, retro pins, 2 stuks. Ja. En Bobby en Jody, hè? De pin. Ja. Oké, Bobby en Jody. Ja. En ik heb een verjaardagskalender gekocht. Ja. Kunnen we die op het toilet vervangen, want er staan nog wat namen op die er inmiddels af kunnen. Dus gaan we lekker Ja. een nieuw kalendertje ophangen op het Geerthuis. Maar ja, was leuk toch? Ja, Bobby aan de hand. Ik weet niet wat het is met het park, maar ja. Het is oud, dat heeft wel wat, vind ik. Ja. Maar ook wel weer een vleugje nieuw. Ja, ik vind gewoon de hele sfeer in het park, dat staat me gewoon echt goed aan. En gewoon de authentieke tijd, weet je wel, het is echt authentiek. Ja, dat klopt wel. Nostalgie. Ja, voor mij sowieso. Ja, vriendelijk personeel. De bezoekers zijn leuk, anders, vriendelijk. Ik wil niet zeggen dat waar we overal komen dat er minder vriendelijke mensen zijn, maar ja. Nee, maar het is, ik weet niet wat hier is anders. Ik weet niet, het is, Ik vind dat Belgen sowieso wel meer vriendelijkheid over zich heen hebben. Zo. Wij zien jullie graag weer bij een volgende vlog. Of dat weer een pretpark is, festival, I don't know. Ik vermoed een festival, want volgende week zijn we weer hier. Dus dat gaat ook weer lachen worden. Dan zien we jullie graag bij een volgende vlog. Ja. Wij zijn de Metalvloggers vanuit het zuiden. Tot de volgende! Doei doei!